Oké, Fred, wat gaan we doen? We gaan nu met de bus naar Koten. En vanuit Koten gaan we de Limesroute, eigenlijk de Romeinse Limesbaan, of hoe die ook heet, gaan we terugvolgen naar Oudijk. Gewoon om even te oefenen met pakking. Wat? Oh. Ja, fijn. Morgen. Morgen. Hoe? Nou, welke kant moeten we op? Richting Koten dan. Ja. We zijn hier in Koten en we gaan de route met de witte en de rode streepjes volgen. Ja. Dag lekkering. Van hoe jij hier lekker zit. Ja, het is wel lekker. En dat voor, wat is het eigenlijk? Dat datum deze? Eind oktober. Eind oktober. En je zou gerust ook met korte mouwen kunnen gaan zitten. Oh, nou, jij zit met korte mouwen. We zitten nu hier. En de Kromme Rijn maakt een hele slinger hier zo naar beneden toe. En wij steken er lekker door. En dat is vooral omdat je dat laatste hele stuk langs de weg moet lopen, zo te zien. En dat vond ik wat minder leuk. Dus staan maar hier een stukje langs de weg. En dan weer lekker dat we rond het bos gaan lopen. Dat leek heel goed bedacht, maar zoals je op de kaart kan zien, sluiten die wegen niet aan. Dat hield in dat we een hele steile helling af moesten. Om uiteindelijk toch nog op dit mooie veld uit te komen. Bergkook. Ik vind dat echt leuk ook hoor, dat hoort erbij hier niet.
kunt wel mooi de herfstkleuren zien, hè? Prachtig. Het begint nou echt door te zetten. Ja. Je hebt ook nog een heleboel die vooral groen zijn. Zo, daar rechts is dat weer bijna kaal. Dat zal wat te maken hebben met hoge bomen en veel wind. Mooi, hè? Het licht valt er ook heel mooi op naast. Ja. Ja, heel af en toe is er weer wat licht. Ja, zie je als je het licht heel mooi opschijnt. Ik heb mijn hamer vast in een stiekje gedaan. Ook had er nog een knipje op willen doen. Oh. Maar ja, dus zo van dat staat net iets gezelliger en leuker. Ik zie het, ja. Ik zie nou het stiekje. Dat staat wel heel ongezellig. Oeh, Oudijk is zo groot. Ja. Dat er geen Oudijk centrumhalte is. Schandaal. Hey, jij staat waarschijnlijk met je arm in beeld te zwaaien. Oh, snap dat nou. Nee, ik snijd niet nou mijn arm eraf zodat er niets van uit. Er past ook niet meer dan 600 milliliter in als je het kopen bent. Oh.